Heb je zin hoor? Ja, ontzettend. Ja? Ik ben nogal gespannen. Boe de Boer is de betinker van de Solar Challenge op het wetter. In 2003 komt hij 2 jongens zien die meedoen aan een zinnenrace met auto's in Australië. En ze gingen meedoen aan de Nunja 1 en daar ging ik 's nachts ver uit bed. Zo interessant vond ik dat. Toen dacht ik, dat moeten wij in Friesland niet hebben. We moeten zo volle mogelijk jeugd hebben die het biologeerd wordt door duurzame energie en competitie daarin. Om betere dingen te maken. En toen hier ik in Holland, maar ja, dat moeten we in Friesland net met auto's doen natuurlijk, maar dat moet hier met boten. De eerste keer gingen we 18 teams en de snelste boot ging 12 km per uur. De snelste boot die vaart nu 44 km per uur en misschien nog wel sneller, maar het has de regels over aanpassen, want dat wordt super gevaarlijk. Ze denken al jaar dat ze winnen kunnen, maar de wint maar niet. Ik ben nu 2014, 5e reis. Ik denk van ja, dit hier ik eigenlijk Tsingelien al eigenlijk precies in de hol. Ja. Het is 4 waar de grootste van de wereld. En daar doen nu meer dan 40 teams aan mij. Maar ik verwacht ze over 2 jaar, en zeker over 4 jaar, ook het culturele haastnet is, dat we richting de 70, 80 boten gaan. En ja, dan dat kunnen oren nooit weer inhalen. Dat is onmogelijk, want dit is het wereldkampioenschap.